Een speciaal statieportret voor koning Willem-Alexander. Maar die bijzondere klus is ontwerper Frank van Dijk al een simmer van start gingen. Wat begon met een blanco vel papier groeide al gauw uit tot een mooie gearwerking met Probo. Het leuke is, Probo kan meer dan ik wist en ze konden ook bijna 2D drukken. Dus er is een relief aangebracht. Dat kun je natuurlijk niet zien op beeld, maar het is voelbaar geworden. En ja, ik had ook de tekst Gemeente André, dat is ook in het Koninklijk Wapen is dat opgenomen. Dat vind ik een hele mooie tekst om daar iets mee te gaan doen. Ook dat is voelbaar geworden. En toen Tjalling die zei van, maar als we dat dan toch voelbaar maken, dan zetten we ook een breien op, zodat het ook echt voelbaar is voor de mensen die het niet kunnen zien. En nu maken we opeens toch het wordt het ontwerp steeds unieker daardoor. De basis van het portret staat in Tusken, maar voor dat echte, perfecte plaatje, weerdig voor het koningshuis, maar nog even flink doorwerken worden. Ja, naast de inkt die wij toepassen, willen wij werken met verschillende coatings. Maar eigenlijk echt het materiaalscala helemaal uitputten. Het fluoriserende van de materialen, dat willen we graag toepassen. Om te zien van, hey, hoe past dat nou eigenlijk in het huidige beeld. Nou, dat kunnen we hier eigenlijk wel een beetje zien. Zonder toevoeging van licht, ja, jouwt het toch licht, lucht het op. En dat zijn eigenlijk bevindingen die soms per ongeluk in, maar die eigenlijk wel weer een hele mooie horen de mensen jou aan het beeld. Het doel is dat het eindresultaat eind februari klaar is. Maar dan rijst de volgende vraag. Hoe bereikt het portret uiteindelijk de koning? Ja, de grote wens is om hem aan te bieden. 2 van de statieportretten die ik ooit gemaakt heb, die hangen op het Koninklijk Huis, maar heb ik niet persoonlijk aan mogen bieden. Nou, ik zou dat prachtig vinden als we dat vanuit deze locatie, vanuit Probo, het grootste werkgever van Noordoost-Friesland, om die daarbij te betrekken, dat hij toch nog even een klein rondje maakt en hier komt om het in ontvangst te nemen. Dat zou bijzonder mooi zijn.